Hi guys, spreek met de taste test. We did try the vida iced mocha flavored coffee with full cream milk. Ik is een koffiemens, so ik moet het Ja, try. mooi probeer. Maar de ding is, ik kan niet bij hem melk, ik ga mijn maag spuit. Ik Ja. denk allemaal weet het. Ik is bij je eerlijk. Kom eens probeer. Ga ik het eerste? Denk butter. Ja, guys. That's the end of the taste. Oh, ik het proces. Het is niet koffie, nee. Hier voel je. Hier staat sweetened, maar het is niks gesweetened. Je moet... Ja. Oh, guys, don't drink this. Oké guys, als je video niks bij jullie veel. Even het zeggen, guys. Moet niet goed te proberen, alsjeblieft. Ik reed het 3/10. Doe je nou half. Oh, Half. doe het dus lekker niet. Weg. Het is wat koffielavers dan. Nee, maar wat. Hier Is al staan. laag. Hier als zoeken aan, maar die route is niet zo zoet. Ik is maar zo 3 zeker Als het man. zoet was, dan zou het lekker zijn. Maar die route Niet is. zeker. Dat komt wel pakje zeker. Chillen zeker. Bye guys. Bye, guys.